Elsenien wil wel een veiligere N381, maar op gewoon plakken liggen in Donkerbroek zitten ze bot door de natuur in. Ze waren het net in zo wedstrijden die ik haar wonen. Er binnen wel alle varianten besprutsen. Ja, we hebben hier alles welkom van een aquaduct en veertomlessen en door de sportvelden heen, door de bos heen. Een hele hoop varianten, ja inderdaad. En daar is dit dus uitrollen. Maar elk traject had natuurlijk zijn beperking, elk traject had zijn probleem. Om de natuur in haar leefhaven in de meter te komen, worden in de hele dik meer dan 50 maatregels naam. We hadden inderdaad een prutte aandacht voor de fauna in dit gebied. Ik kruist straks de dik ongelijk vloers. We lezen heel veel doekers onder de naaie dik terug. Maar bijvoorbeeld ik heb over zo'n vleermoesten zodat ik veilig de dik oerstekken kennen. En otters dat weer het laatste net? Ja, daar ben ik nog altijd voor in dit gebied. En daar houden wij rekkerskip mee om nog wat extra onvullende buizen door te lezen onder de dik terug. Verder komen er Njontje, bregen of viaducten. Alles om de veiligheid, maar ook de leefbaarheid te verbeteren. Net wordt het sommige mensen natuurlijk nou nog in ongeschonden gebieden waar je die straks gewoon dicht aan de dikbieden door langs krijgen. Dus ja, zo'n project had natuurlijk altijd voor- en tegenstanders. In Donkerbroek bleven er zwargen. Het slijpverkeer richting Assen dat is nu al vrij redelijk groot en dat wordt nog vergroot. En dat moet net te vol worden, want dan wordt het dus een overlast. Op de andere kant we willen net graag een slaapdorp, we willen een wendwarp, dus we gaan naar voorzieningen. En die willen ik wel graag in stand houden. Het warp hoopt op een economische impuls, zat het dan niet. Sowieso komen er maar de nieuwe dik fiets- en kuierpaden in omjouwing. Maar nou 15 jaar van praten en dan ben je misschien ook blij dat het nou losgaat? Het wordt meer een tijd dat het losgaat, want het kost alleen maar meer geld en dat maakt ik een grote weerstand. En men is nu al een paar jaar bezig en het komt steeds dichterbij. Dus nu moet ik zo gauw mogelijk leren. En daarom doch deputaire Sietske Poepjes een bijdrage als officieel start zijn. Ze gooit een kiepwijn leeg.